Welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig. En vandaag gaan we het hebben over muziek. En ja, ik heb een gast met of zonder masker. Nou, daar gaan we het maar een keer over hebben. Wie zit er naast mij? Nou, ik ben Ries en ik probeer al 40 jaar mijn steentje bij te dragen aan het culturele leven in Europa. Laten we het zo maar zeggen, in allerlei vormen. Ja, ik zei het al, met of zonder masker. Ja. Is het vandaag met of is het vandaag het is nu zonder masker? Zonder. Ik denk dat de meeste mensen in Zeeland mij wel gewoon kennen als Liz Richards. En het is nu even een tijdje voor mezelf. Ja, even heel kort. Ja. Wie is Liz? Liz Richards is een fictief, vooral fictief, vrouwspersoon. Wat nog steeds bestaat hoor, maar dat is een typetje wat ik doe en ik doe dat nog steeds. En ja, de meeste mensen kennen mij in Zeeland onder dat typetje. Ja, en daar ben je eigenlijk heel erg bekend mee geworden. Ja. Nou, die bestaat nog, maar absoluut. Het is nu Ries. Even wel. En wie is Ries? Dat heb ik daarnet al gevraagd, maar dat is gewoon Liz zonder masker. Eigenlijk is het gewoon hetzelfde type. Daar zit ook het probleem eigenlijk een beetje. Een heleboel mensen die kunnen Ries en Liz niet van elkaar loskoppelen. Omdat Liz is nooit zo'n travestietypetje geweest, maar altijd gewoon mezelf en daarvoor heel geloofwaardig. Dus mensen dachten ook altijd, oh, Ries zal nooit zo brutaal zijn als Liz was. En nou, blijkt dus van wel. En ik moet eigenlijk zeggen, er komen steeds meer optredens binnen voor Ries. Meer dan voor Liz nu. En god, ben ik blij dat ik niet zoveel make-up meer op hoef. Ja, wat is het verschil tussen Liz en Ries? Behalve dat het Ries een man is en Liz een vrouw. Zit daar ook nog verschil in kostuums van 3000 uur? Nee. Ja, nee, eigenlijk niet. Want ik doe 1 keer per jaar Porky en Bess en dat heb ik als Liz gedaan en als Ries. En dat waren allebei gewoon kleinkunstprogramma's. Heel veel liedjes met een boodschap. Gewoon niet Liz is ook nooit zo echt oppervlakkig geweest. Wel, natuurlijk deed ik wel bruiloft en partijen en de Pink Friday in Uden en dat soort dingen. Maar het is nooit een oppervlakkig typetje geweest wat alleen als relnicht in een jurk rondging. Liz was altijd veel meer. Ja, en je treedt dus nu op als Ries, dat doe je in Zeeland, maar je gaat ook daar verder buiten, ook in België bij je. Heel veel België ben je redelijk bekend. Ja. Kun je daar eens iets over vertellen over die optredens daar in België? België, het is eigenlijk begonnen heel vreemd hoor. Ik trad al, kijk La Vie en Rose, dat is een travestiegroep die kent iedereen wel in Zeeuws-Vlaanderen en daarbuiten. Dat is natuurlijk 25 jaar mijn travestiegroep geweest. Daar zijn we heel Europa mee doorgetrokken. En ook Vlaanderen deden wij daar heel veel shows. En eigenlijk is dat heel geruisloos overgegaan naar Ries. Het is, we hebben La Vie en Rose wel opgeheven, want op een gegeven moment kwam er een hele nieuwe generatie jeugd, wat in een meer de drag queen scene, hoe leg je dat nou uit? De drag queen scene werd populairder dan de ouderwetse travestie. En ik vind nog altijd zo, travestiepubliek is publiek van 40 tot 180. En die willen zien Shirley Bassey, Liza Minnelli, Marlene Dietrich. En geen boem. En dat heb ik in Duitsland meegemaakt natuurlijk. Daar zijn alle groepen uit elkaar gegaan, weggezakt, omdat ze alleen maar boem muziek gingen doen. En de groepen die wel alle oude sterren tegen horen brachten, die bleven bestaan. Zo ook La Vie en Rose. Maar ja, ik zat met een hele lading jeugd die alleen maar boem wilde doen. En ik had echt zoiets, oh nee, heb ik geen zin meer in. Op een gegeven moment was ik de enige die oude dode vrouwen nadeed, zoals Marlene Dietrich en dat soort dingen. Ik denk, ik blijf de kar niet trekken natuurlijk. Nee. Je hebt de pruik eigenlijk afgezegd, de jurk uit, baard laten staan en het is nu Ries. Je hebt ook een cd, een nieuwe cd, en die wil ik toch wel even laten zien. Ja. Ries, zonder masker. Ja. De titel, hoe kom je erbij? Zonder masker, geen Liz.
Ja. Ja. Je hebt daar 13 nummers op staan. Ja. 13 mooie nummers. En het leuke daarvan is, als ik naar de nummers kijk, zie ik heel vaak Ries staan onder het nummer. Schrijf je zelf je nummers? Mijn teksten. Ja, de meeste teksten wel. Een heleboel is ook heel autobiografisch. Dingen die ik meemaak, die blijven altijd hangen. En ik zeg ook altijd, van hele verdrietige momenten komen de mooiste liedjes. Ja. Eén daarvan is Een Zee van Liefde. Ja. Daar heb je ook een clip van opgenomen. Kun je eens iets vertellen over Een Zee van Liefde? Omdat ik zoveel jaar in Duitsland en Oostenrijk heb gewerkt, kende ik die originele nummers. Bijna alle nummers die op deze cd staan komen uit Oostenrijk en uit Duitsland. En niemand kent die. En De Zee van Liefde is een heel oud nummer van James Last. En iedereen kent die melodie wel van Veronica. Die had vroeger dat als begintune en zo. En er was een Beierse zangeres die zong dat. En ik zei, ik moet dat hebben. Ik moet dat nummer hebben. Dus vlug een tekst erop geschreven. Voordat een ander me voor was. En we hebben het opgenomen. En een hit te pakken. Een Zee van Liefde, we gaan kijken. Liefde. Ja, leuk. Na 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 na. Soms als ik me zorgen maak, sluit ik mijn ogen, laat me vallen op mijn bed. Denk niet aan morgen, geef mij aan mijn fantasie. Begint te vliegen, als een vogel op de wind. Kan ik weer dromen als een kind. Een zee van liefde en gevoel betovert mij met tederheid. Een zee van liefde en magie. Ze laat me zweven op de vrijheid. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Soms wanneer ik vrolijk ben, sluit ik mijn ogen. Er is geen angst meer en geen pijn. En grote zorgen worden klein. Een zee van liefde en gevoel betovert mij met tederheid. Een zee van liefde en magie. Ze laat me zweven op de vrijheid. Een zee van liefde. Na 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 na. Na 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 na. Een zee van liefde en gevoel. Een zee van liefde en magie. Een Zee van Liefde, een bekende omgeving. Ja, dat is wel iets wat ik... ik ben van origine natuurlijk een Amsterdammer, maar ik denk dat de Zeeuws-Vlaams bloed in mij is gekropen of zo hoor. Ik hou echt zoveel van Zeeuws-Vlaanderen. Ik wil ook elke clip die we maken gewoon een Zeeuws-Vlaamse locatie hebben.
Want ik vind Zeeuws-Vlaanderen zo mooi, dat moet gewoon overal getoond worden, vind ik. Want mensen denken nog steeds dat Zeeuws-Vlaanderen gewoon nou weet ik wel, een plekje in België is. Maar nee, helaas. Ja, dus je gebruikt dat vaak in je clip, hè? Een omgeving uit Zeeuws-Vlaanderen. De nummers die je zelf schrijft, daar zit altijd een boodschap in. Welke boodschap wil je meegeven? Nou, niet altijd een boodschap hoor. Er is ook wel eens een deuntje waar gewoon wat iedereen mee moet lallen. Maar wat voor boodschap? Ik denk dat er heel vaak een boodschap in zit bij mij dat niemand alleen is. Ik denk want in deze tijd zijn er zoveel mensen die zijn allemaal alleen, die voelen zich alleen. Maar als je om je heen kijkt ben je helemaal niet alleen. Als je luistert naar een ander, dan ja. We hadden het in het begin over dat je veel in België zit, maar je zit niet alleen in België. Luxemburg, daar kom je ook wel een keer het podium op. Ja. Hoe kom je daar zo bij? Nou, ik moest optreden in weer een ander land, op Tenerife. En dat deden we ook elk jaar. En daar zat een mevrouw, die heeft een camping in Luxemburg. En daar doet ze optredens en zo. Hele grote buitenpodia. En die zegt tegen mij van, kom je ook naar Luxemburg? Dus wij zeiden van, nou als we naar Tenerife reizen, zullen we toch ook wel naar Luxemburg komen. En dat is nu het 8e jaar of zo dat ik daar sta. Ja. De zon die zoek je ook op. In 2020 ga je op reis met... fanreis met collega's. Kun je daar eens iets over vertellen? Ik weet er zelf nog niet heel veel van. De folder is nu uit. Mensen kunnen inschrijven. Als ze op mijn Facebook komen, dan vinden ze hem ook wel en op de website ook. Ik weet dat het 8 dagen is, geloof ik. En de artiesten hebben 2 showavonden. Dus de mensen die meegaan, die hebben ook 2 verzorgde showavonden. Het is een hele leuke bende waarmee we onderweg gaan. Ik vind het helemaal leuk om... en daar in België doen ze dat soort dingen, die fanreizen. En door Ries ben ik daar eigenlijk nu wel binnen. Want als Lisse was dat toch wel moeilijker hoor. En nu, de deuren zijn open. En waar is de zon? Waar ga je hem op Benidorm. Benidorm, ja. Je reist eigenlijk heel de wereld af als artiest. Absurd, hè? Had ik ook niet durven denken. Toen ik een jaar of 9 was, zei mijn moeder, wat wil jij nou worden later als je groot bent? En dan zei ik, ja, zanger. En dan zei ze, ga jij eerst maar vak liggen, jongen, want dat wordt niks. Ja, dus ik ben eigenlijk nu de dromen van dat jongetje van 8 aan het waarmaken. Zo voel ik het ook nog elke dag hoor. Want in die hele travestietijd ook, ik heb zulke absurde dingen meegemaakt. We hebben getoerd met een rockband. Moet je je voorstellen, een travestieartiest met een rockband achter je. We waren de eerste. En dan heb ik ook wel eens 's morgens van, ja, het is echt waar. Het gebeurt allemaal. En met La Via Rose, vooral in die begintijd hebben we het heel leuk gehad. We wilden gewoon, toen wij begonnen in Vlaanderen, hadden ze allemaal meisjes make-up. Sloeg werkelijk nergens op. Kostuumpjes sloeg nergens op. En wij gingen al naar de Duitse ateliers toe. En wij wilden allemaal de duurste kostuums, de mooiste. Niet eens de duurste, maar de mooiste kostuums. We wilden de beste choreografie hebben. We wilden gewoon in alles het beste zijn. En geld maakte ons niks uit. Dus het eind van het resultaat van 25 jaar was dat we allemaal geen cent hebben verdiend. Maar we hadden wel de mooiste kostuums. De beste groep, want we werden, dat was ook heel leuk, in Duitsland uitgeroepen tot de beste travestiegroep van Duitsland. En we hadden maar 1 Duitser in de groep. Ja. De rest waren Nederlanders en Belgen. Maar we hebben allemaal geen zak verdiend. Maar wat hebben we een mooie bak met herinneringen. Het was in ieder geval een leuke tijd. Ja, dat is veel belangrijk, die herinneringen bouwen. Ja. Nou ja, een nieuwe cd, Ries zonder masker, er staat een nummer op. Nou, dat wordt je nieuwe single. Als de uitzending wordt uitgezonden, dan is die al uit. Jij moet een engel zijn. Ja. En over wie gaat dat? Mag je zelf invullen. Iedereen kan dat voor zichzelf invullen wie dat
kan zijn. Het is een heel poppy nummer, omdat we natuurlijk de eerste 2 singles van het album waren klassieke bewerkingen. En natuurlijk word je meteen in een hoekje geduwd. Ik kreeg meteen voorstellen om, even denken hoor, iets van Mozart te doen. Is Mozart geloof ik van ta-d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 a. Is Mozart, hè? Ja. Ja. Ik denk, oh chips, ik moet die hoek uit. Dus een engel is echt een Duitse popstamper. Ja, en die wordt ook niet zo braaf als de rest, denk ik, de clip. We gaan hem opnemen in de pit, hier. Dat is de meest geschikte plek, denk ik, daarvoor. Een beetje de Paradiso van Zeeuws-Vlaanderen. En ik vind het helemaal leuk. En Peter de Krijger, die heeft ook in dat nummer een gitaarsolo met echt snerpende elektrische gitaar. Hij zit ook in de clip. Dus leuk. Wordt weer een leuke opname voor een nieuwe clip. Ja. Er staat nog een nummer op. Nou, er staan er natuurlijk 13 op, maar er staat een nummer op waar je momenteel heel veel mee scoort in de top Oranje. Ja, alle records heb ik gebroken. Je hebt ermee op nummer 1 gestaan. Dus, ja. Kun je daar eens iets over vertellen? De Moonshine Sonate is al mijn lievelingsklassieke stuk. Alle tijden. Dat mag je van mij opzetten op repeat en gewoon 3 uur laten lopen. Zo mooi vind ik dat. En in Beieren was er een zangeres, 20 jaar geleden. En die had dat als nummer uitgebracht. En ik hoor dat, ik denk, ooit ga ik er wat mee doen. Ooit moet dat voor mij zijn. En nu was de tijd ervoor. En het was eigenlijk de B-kant van een ander nummer. En we hebben het opgenomen. Ik zeg, jongens, dit wordt de A-kant. En in de studio zeiden ze, ben je helemaal gek geworden? Een nummer van Beethoven uitbrengen. Ik zeg, we doen het gewoon. En het kwam in de kersttijd uit, vorig jaar. En er is geen 1 kerstnummer bij TV Oranje die boven de Moonshine Sonate uitkwam. Ik kreeg ook meteen doodsbedreigingen van hele lieve collega's en zo. Ik vond het geweldig. En hij staat er nu nog in. We gaan hem delen met de kijkers. Ja, is leuk. Misschien was het toeval, ik had je al lang niet gezien. Wat tussen de woorden begon, had mijn hart niet voorzien. Want jouw handen vonden mij en de wereld werd toen wij. De klassieke muziek bracht de romantiek dichterbij. Was de Moonshine Sonate de wijn, de nacht, of kwam het door jou of door mij? We dansten op vleugels in sterrenpracht, heel dicht aan de afgrond voorbij. En de Moonshine Sonate blijft nu ons lied en klinkt eeuwig verder in mij. Het draagt mij omhoog naar de hemel toe, de Moonshine Sonate en jij. Een zwijgende morgen, 2 glazen verloren in het zand. Voorbij de muziek en de fakkels al lang opgebrand. Morgen ben jij niet bij mij, maar voor eeuwig heel dichtbij. Ook al ben je niet hier, dit gevoel, dit gaat nooit meer voorbij. Was de Moonshine Sonate de wijn, de nacht, of kwam het door jou of door mij? We dansten op vleugels in sterrenpracht, heel dicht aan de afgrond voorbij. En de Moonshine Sonate blijft nu ons lied en klinkt eeuwig verder in mij. Het draagt mij omhoog naar de hemel toe, de Moonshine Sonate en jij.
de wijn, de nacht, of kwam het door jou of door mij? We dansten op vleugels in sterrenpracht, heel dicht aan de afgrond voorbij. En de Moonshine Sonate blijft nu ons lied en klinkt eeuwig verder in mij. Het vliegt mij omhoog naar de hemel toe, de Moonshine Sonate en jij. Het vliegt mij omhoog naar de hemel toe, de Moonshine Sonate en jij. Ja, dat was Beethoven. Ja. Ja, en je vormde daar een koppel. Wie was die Dat is, jonge dame? Dat is Tanja. Dat is al, ik denk al 20 jaar mijn beste vriendin. Mijn kapster. Als ik heel in de pinarie zit, dan bel ik haar als eerste. Andersom ook, denk ik eigenlijk wel. Ja, het is wel mijn vriendin. En haar man ook hoor. Ja, Ze is gewoon getrouwd, want we werden op Facebook werden we al als huwelijkskoppel en weet ik veel wat nou ja, ze... dat krijg je natuurlijk als ze zo op de piano komt liggen. Dan krijg je die verhalen natuurlijk. Ja, ik zal volgende keer Marianne Weber erop leggen. Dan, Ja, als we het dan hebben over de koppel. Ja. Je treedt vaak ook op als duo. Kun je daar eens iets over vertellen? Ja, daar is het hele Ries-project eigenlijk mee begonnen. Connie Broeks is een Vlaamse zangeres. Die had een zanger nodig voor op haar cd om een duet te zingen. En ik was net bezig aan een Lis-cd. En ik zeg, nou dacht het niet als man. En nou, ik heb het toch maar gedaan. En toen hadden we in België 3 nummer 1 hits in 1 jaar te pakken. Connie en Ries. En ik moet ook wel zeggen, het is ook wel leuk om met Connie op te treden. Connie en Ries, we zijn misschien niet de beste, maar het amusementsgehalte is zo leuk. Connie en ik samen is gewoon humor. Iedereen vindt het leuk. Met wie zou je nog wel eens een duet willen vormen? Met wie zou je nog wel eens een nummer samen willen opnemen? Samantha Steenwijk vind ik leuk. Lisa Delbo vind ik heel leuk. En ik zou wel een heel mooi nummer op willen nemen. En, maar volgens mij haat hij mij, omdat ik in travestie heb opgetreden of zo. Maar Pascal Jacobsen, dat vind ik de stem van Nederland. Maar daar zou ik wel een duet mee op willen nemen. Ja, 2 heese stemmen bij elkaar, dat moet toch iets... Nou, dat kan iets moois worden. Ja, volgens mij ook, maar hij moet me even bellen. Maar ja, toekomstplannen, heb je die? We gaan eerst dit helemaal uitwerken natuurlijk. Er staan nog 3 singles in de planning. Er staat ook nog een nummer op en die komt ook op single. Dat hebben we niet verteld. Er staat een duet op deze cd met een Vlaamse stemmenimitator. Een travestiestemimitator, dan kom je toch weer in dat kringetje. En die man die imiteert vlekkeloos de stem van Shirley Bassey. Dus ik heb op mijn cd een duet met Shirley Bassey. En die gaan we ook nog flink uitbouwen. En die komt ook uit op... Er zit nog een single tussen, dus die zal in het najaar komen, denk ik. Dus we kunnen ons daar nog op verheugen. Ja, ik denk dat er nog wel 5 singles op deze cd staan. Eigenlijk. Want het is ook heel moeilijk om te kiezen wat gaan we nu uitbrengen. Maar eerst nu een engel, want er moet even iets... ik moet uit het hokje van klassiek weg. Ja. Spannend. Ja, we heel gaan veel gewoon door. Leuke ideeën, plannen. En ja, het is Ries een keer met en een keer zonder masker. Ja, ze zijn er allebei nog. En ik denk dat ik ook volgend jaar... vorige maand stond ik 40 jaar op de bühne. Maar ik denk dat ik daar volgend jaar in Porky best wel een feest van maak. 40 jaar bühne. We kijken er naar uit. Helemaal leuk. Mag ik je danken? En bedankt. heel veel succes met je cd. Dankjewel. En met alles wat je nog gaat doen. Dankjewel. Top. Mag ik alle kijkers bedanken naar een nieuwe aflevering van Scheldemondig met passiemuziek, met zanger Ries. Tot de volgende keer.